Mensen, ja, het is weer even een tijd geleden dat ik live was met Lucas Live. Maar ik wil nog even zeggen, intussen die is er heel wat gebeurd. Je hebt zeker niet stilgestaan. Er zijn flink wat vernieuwingen ingevoerd binnen Lucas Live. Ja, en ik hoop dat je dat ook zult huren en zien. En wel, komende woensdagavond, 1 december, om 9 uur, start weer een gloednieuwe uitzending van Lucas Live. Ik zou zeggen, kom allemaal gezellig luisteren, kijken. Ja, en hoe gaat de uitzending over links dan? Kijk eens achter dich. Ja, achter mij bedoel ik, hè. Kijk eens. De Limburgse vlag, wat denkt ze dan? Ja, Limburg, precies. Limburgse avondjes, woensdagavondje, 1 december is dat. Heb je toen nou een verzoekje? Ja, dat is nu in Lucas Live. Dan kunnen ze ook de studio appen. Dus stuur een audio-appje, dat is wel het leukste. Als je een leuk verzoekje hebt. Wel, in het Limburgs dus, hè. Via WhatsApp. Mij appen voor een verzoekje. Dat is toch leuk, of niet? Ja, dan rest me nog te zeggen. Tot dan. Ik hoop je te zien in de volgende uitzending bij Lucas Live. Hoi!